Een hele goede morgen. Het is vandaag donderdag en we zijn onderweg naar stage. We hebben vandaag een leuke dag omdat we namelijk druk bezig zijn met de voorbereidingen van de welkomstborrel van Bo Curaçao. Twee keer per jaar wordt hij georganiseerd. Dat is als de septemberlichting is aangekomen en de februarilichting. En dat doen we eigenlijk omdat we het leuk vinden als alle studenten elkaar een beetje leren kennen. Dus we gaan straks inkopen doen, drank inkopen, eten en we nemen jullie daarin mee. Zo, wij zijn weer onderweg naar kantoor. We hebben allerlei inkoop gedaan. Zoals jullie kunnen zien, ik laat even. Het zit helemaal vol. Dus in ieder geval genoeg drank. Een auto hand op de grond. Ja, genoeg drank voor iedereen. En daarnaast, wat ik al zei, het thema is tropical. Dus we hebben ook die geschaald als, hoe noem je deze dingetjes? Ja, slingers. Servetjes ook in tropical team. Kijk. Helemaal leuk aankleden en zijn we helemaal klaar voor zaterdag. Nou, we zijn bij Centrum om de boodschappen te halen. Vanavond is al het event, Belgisch event. Ja. En we zijn nu 110 kipsautés aan het halen. We hebben 124 broodjes. Dus het wordt wel. Ja, het is helemaal vol. Ja. Het is veel. Heel benieuwd. Heel benieuwd. Het is zaterdagavond en het is de avond van onze welkomstborrel van Bo Curaçao. Je hoort de muziek al op de achtergrond, het is al vrij druk. Julia en ik die zitten in de organisatie natuurlijk, dus wij zijn vooral bezig met zorgen dat iedereen het naar zijn zin heeft. We geven even een kleine preview van hoe het nu is. Dus het is al lekker druk en we gaan zo aan de barbecue beginnen. Ik zag dat ik kon er geld op inzetten. Ik zie het.